me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Die song zijn namens Ons gaan spin. Featuring Luda Z en K Medusa ons praat die mensen. Ja. Ons praat die mensen. Kom je shora. Aan die trenches worden gunshots, funeral op plein wordt het violence. Ik is top 5, big 5, in ons fucking vier, wie die lioness. Ik is top 5, big 5 en weet wie die lion is. Ik is top 5, big 5, jullie weet wie die lion is. Van Luda Z is ik goud. En wie is top 5, big 5, ik weet wie die lion is. Chef voor die female rappers, Kayla as een hybrid van Medusa as een lioness. Oké, en ik is recht voor die industrie, ja die chemistry heavy, ons lijkt nou amper no scientist. Ons gaan span, die revolution die dan gister begin. En al die haters weet ons warriors man. Ons rij op en dan die val is gefun. Ons gaan span, die revolution die dan gister begin. En al die haters weet ons warriors man. Al die opsters en die val is gefun. Ons gaan span, size, als Luda. Die beats is like het als ik samen zoen je op het trekklam. Ik realize ik heb zoveel gekomen als ik aan het denken. Maak het zin, ik slaat boepen op. Niemand kan zien wanneer rijdt van mijn bins is getund. Ik vat die 10k voor de boeking en jij kak is de man. Plas en ik klap en is net beats is wat mij heen is skunk. Ik vat die 10k voor een boeking, hij is te man. Hij is te man, 10k is te man. Jezus. Waar is man, waar is de? Zeg, jou, je hebt je editor uitgevonden, hij kan AI gebruiken nou, jullie gebruiken nou aan elkaar AI. En een music video wat je voor die gedroppen, dat het er veel AI gebruikt. Maar ik ben nog hier. 10k voor een boeking is te man. En ik drank, op kan niet volgen met mij niet, want zij gaan horen hoe mijn tati uitklank. Toen je uit 10 ik mis jou en ik gat er van. Vandaag eet ik zo bij je pizzas dat mijn bies mee bedankt. Mijn aan de kant, ons allemaal kan zien dat ik opgekomen is niet uit te zullen houden blind. Ik smile nog mijn niggas zie op mijn gefriet is een gram. Het zieke laatst december toen ik gespin op een ring. In mijn rums, die niggas allemaal om me, je zoet is even mijn die zullen druk op je dank. Gunshots, funeral op plein wordt het violence. Hij man zei 20k gespend december man op zijn ring en zijn rums. En even zijn lijp die het zal ja. Even zijn lijp die zal jou komen. Ze moet ja, je moet kijken. 20k op een ring en 20k op rums. Ja. Ik is top 5, big 5, in ons fucking vier, wie die lioness. Chef voor die female rappers, Kayla as een hybrid van Medusa as een lioness. Oké, en ik is recht voor die industrie, ja die chemistry heavy, ons lijkt nou amper no scientist. Ons gaan span, die revolution die dan gister begin. En al die haters weet ons warriors man. Ons rij op en dan die val is gefun. Ons gaan span, die revolution die dan gister begin. En al die haters weet ons warriors man. Al die opsters en die val is gefun. Ons gaan span. Niet in die game een paar maanden, wat ik krijg dan missen. Bij je afgebreken, die leven die leer gaan ik klim. Ik kussen. Een plek in mijn leven waar ik je worry worden uit de overheid van mijn dank. Ik sta op in die ogen en als een licht van mijn kant. Alle rappers tijd in van alle muziek gezang. En ik dank Junior King, moet me show voor ik haar gaan vragen van mijn doos te skunk. In een mankje mij niet zien van ik zie niet je rang. Ze kan niet klimmen op mijn wifi van al haar basis verdrang. Die wappers geteld, toen een volle 360 van ik zoek net loyalty binnen mijn krang. 5k voor een video, Shaika customer. Zei hij boykie verloor mijn nummer, ik change mijn sam. Ken niet waar. Toen het 360, ik zoek net loyalty in mijn kring. Als ik zoek die 5k voor
Voor wat? Voor een fiets of een boeking? Hij is te min. Wat is er nog wat? Wat is er nog eens? Yes, als ik het mocht, man. Ze zei, ik heb mijn nummer gechanged. Ik heb mijn nummer gechanged, dus ze gezegd ja. Ja. Is Blime Gang baby, wat hulle sang. Aan die trenches word ik gunshots, funeral beplanning wordt het violence. Maar respect. Ik is top 5, big 5, in ons fucking 4 wie die lioness. Chef voor die female rappers, Kayla als een hybrid van Medusa als een lioness. Oké, en ik is recht voor die industrie, ja die chemistry heavy, ons lijkt nou amper no scientist. Ons gaan span, die revolution die dan gister begin. En al die haters wie ons warriors man. Ons rij op en dan die val is gevan. Ons gaan span, die revolution die dan gister begin. En al die haters wie ons. Ons gaan spin. Ons gaan spin. Die evolution het gister begin. Ons gaan spin. Ons gaan spin. Ja. Warriors man, al die opties en die vallen gevan. Ons gaan span. Ja, dan zijn we klaar. Ja, is klaar. Ja. Ja, ons gaan spin. Hij heeft nog een muziekvideo doen samen met Ali B, man. Van hij één song. Maar ja, zeg wat jullie denken in de comments. Maak zeker op de like en subscribe. En hij post nog weer kijken nog video's. En ik zie jullie weer.